Dames en heren, hartelijk welkom. Om te kijken of u in de goede sessie zit. Deze sessie gaat over de kaderstellende uitgangspunten. Verordening Sociaal Domein, Beleidskader Sociaal Domein en de Inkoop Jeugd en WMO. Ik heb begrepen dat in de sessie hiervoor u ook gezocht heeft van wanneer en wat en waar gaan we het over hebben. Ik hoop dat dat duidelijk is geweest. In ieder geval de kaderstellen van de uitgangspunten is denk ik het hoofdonderwerp van het sociaal domein waar we het vanavond over gaan hebben. Wie mag ik het woord geven voor de eerste termijn? Meneer Spijker. Ja, meneer Spijker, u heeft het woord. Voorzitter, ik zal kort even drie thema's bespreken. De inkoop van de jeugdzorg. Ach ja, enthousiast. We moeten een nieuwe weg in. Dus bij aanbestedingen het onderzoek ook dan de financiële en de organisatorische positie van de aanbieders. Bij sommige verleners worden excessieve winsten en schuin-streep verliezen gemaakt. Maak ook raamovereenkomsten over welke handelmethoden toepasbaar zijn of welke we juist niet moeten doen. En met een kanttekening dat er altijd natuurlijk de behandeling van de welzijn van de behandelde voorop staat. Dan identificeer en beloon best practices. En stel eventueel, en dat is natuurlijk wel een vraagteken, maar daar hoor ik graag al met anderen van budgetplafonds in. Dan de tweede is juiste zorg. Zorg voor eerdere probleemmelding door huisartsen en directe hulpverleners. Zorg voor een goede verwijzing naar de juiste zorgverlener en maak dit traject nog duidelijker en met het juiste tijdspad. Spreek het ook af. En reduceer de administratieve belasting in de zorg. Want we weten allemaal dat heel veel mensen, zorgverleners, enorm bezig zijn met al die bureaucratie en dat kost tijd. Dan hebben ze minder voor letterlijk hun vak. En het laatste, controleren op uitvoering. Er is een bekend adviesbureau, ik zal de naam even niet noemen, maar die heeft een heel mooi thema. De juiste kosten en de juiste gegevensuitwisseling. Dit was mijn bijdrage. Dank u wel, meneer Spijker. Ik geef het woord aan mevrouw Vink en daarna aan voortaan meneer Kos. Dank u wel, voorzitter. Voor ons ligt een voorstel dat mede tot stand is gekomen door het actief betrekken van de Raad bij dit belangrijke onderwerp. Voor het eerst zijn er 4 dialoogsessies georganiseerd over dit onderwerp met raadsleden, degenen die hier direct in de praktijk mee te maken hebben en de participatieraad. Deze manier van werken zou misschien bij meerdere onderwerpen toegepast kunnen worden, maar dit terzijde. We zagen in de oplegnotitie staan dat gezien het tijdsbestek er uiterlijk vandaag hierover gestemd dient te worden. Het voorstel staat voor volgende week op de stemmingenlijst. Zijn we dan nog op tijd? Uit de dialoogsessies is naar voren gekomen dat het Haarlemmermeersmodel gehandhaafd blijft, maar wel aanscherping verdient om meer grip in het sociaal domein te krijgen. We zien dat de kosten bij de WMO flink zijn gestegen door de eigen bijdrage, ongeacht het inkomen, wat door de regering is ingevoerd. Het gaat nu weer ter discussie staan, maar of het afgeschaft wordt, daar is totaal geen duidelijkheid over. Ook de GGZ-dagbesteding verdwijnt uit de zorgverzekering en komt nu helemaal op het bord van de gemeente. En ik heb het in de vorige sessie al gezegd, de eigen bijdrage jeugdzorg die ook misschien gaat ingevoerd worden. Vaak betreft het al gezinnen die in de financiële problemen zitten, banen kwijtgeraakt zijn, huurachterstand, etc. Ik vind dit onbegrijpelijk. Eigenlijk moet je bij een gemeente zorgen vanuit de overheid dat er geld bij komt, maar gezien alles wat doorgeschoven is. Het is begrijpelijk dat de VNG de medewerking aan de hervormingsagenda jeugd 2022 en 2028 heeft opgeschort totdat er duidelijkheid uit Den Haag komt over de voorgenomen bezuinigingen. Maar deze uitkomst kan wel gevolgen hebben voor de financiën in het sociaal domein met alle gevolgen van dien. Goede zorg voor de meest kwetsbare inwoners moet voorop blijven staan. Deze mensen weten vaak niet waar ze zijn moeten en vallen dan tussen wal en schip en mogen zeker niet op wachtlijsten komen. In één keer de juiste zorg is ook heel belangrijk. Een inwoner moet niet hoeven zoeken waar hij of zij moet zijn voor de juiste zorg. En niet te vergeten dat de inwoner ook weet wat onder welke wet valt en wat onder de eigen verantwoordelijkheid valt, wat in de vorige sessie ook al besproken is. Een grijs gebied en uitzonderingen zullen er altijd blijven, maar dit is niet te voorkomen. Maar duidelijkheid is vooral heel belangrijk. Het is goed dat de opbrengst van de dialoogsessies zijn meegenomen in de kaderstellende uitgangspunten van de afbakening en inkoop jeugd en WMO. Mijn fractie begrijpt dat de invoer en ontwikkeling van dit voorstel personele en financiële gevolgen heeft om dit allemaal vorm te kunnen gaan geven. Er komt dan meer inzicht en sturing op de kwaliteit en de kosten.
Wij kunnen dan ook instemmen met dit voorstel. Tot zover, voorzitter. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Vink, voor uw inbreng. Dan geef ik het woord nu aan de heer Kors van Forza en daarna aan meneer De Vries van ChristenUnie SGP en daarna aan mevrouw Kamstig van de PvdA. Dat is mijn volgende tot nog toe. En ik vul daarbij mevrouw Kliphuis. Meneer Kors, u heeft het woord. Voorzitter, dank u wel. Met groot plezier heeft de fractie van Forza kennis genomen van de kaderstellende uitgangspunten. Grote inhoudelijke en financiële uitdagingen in het sociaal domein zochten naar oplossingen en daar draagt Forza graag aan bij. Links of rechts, coalitie en oppositie, grondige dialoogsessies. Voorzitter, kon het op ieder dossier maar zo aangevlogen worden. De afgelopen 2 jaar heeft Forza op meerdere fronten het signaal afgegeven dat we middels dataverzameling zowel kwalitatief als financieel veel betere keuzes kunnen maken wat betreft jeugdzorg en WMO in onze gemeente. Niet passende zorg, zorg met te veel betrokken partijen, zorg die doorverwezen dient te worden naar specialistische zorg, zorgaanbieders die er een potje van maken, vele hiaten kunnen we in beeld krijgen en stap voor stap verbeteren. Doen en doorpakken, daar houden we bij Forza van. Voor u allen denkt dat uw woordvoerder namens Forza zelf hulp nodig heeft in verband met verwarde uitspraken, omdat Forza toch altijd zeer kritisch is over het aannemen van extra ambtenaren. Ik kan u geruststellen, dat klopt en dat zal de komende jaren ook zeker zo blijven. Het kostte in dit geval geen enkele moeite om de fractie van Forza te overtuigen dat data-analisten en contractmanagers, als ze hun werk goed doen, zichzelf in veelvoud kunnen terugverdienen. Is het dan allemaal hosanna in de hoge? Nee, bepaald niet. We blijven ons realiseren dat dit een eerste hoognodige stap is om weer grip te krijgen op het sociaal domein. We zien nog vele spanningsvelden tussen de verschillende subdoelen in het Haarlemmermeerse model en de nieuwe voornemens die we met elkaar hier hebben afgesproken. Er is duidelijke begrenzing nodig van wat er nu wel en niet onder jeugdzorg of WMO valt. We zullen veel doortastender moeten doorverwijzen naar specialistische zorg als dit nodig is en het mixen van doelgroepen biedt nog vele onbenutte kansen. Voorzitter, ook voor de aankomende raadsperiode heeft de fractie van Forza nog zat ideeën die het uitwerken waard zijn. Dank u wel, meneer Kors, voor uw inbreng. Dan geef ik het woord nu aan meneer De Vries van de ChristenUnie SGP. Meneer De Vries, u heeft het woord. Dank u, voorzitter. Voorzitter, een volgende stap om tot een goede afbakening te komen met betrekking tot jeugdzorg en WMO. We houden vast aan het Haarlemmermeerse model, maar er vinden een aantal aanscherpingen plaats. De fractie van ChristenUnie SGP kan zich in grote lijnen vinden in het voorstel dat voorligt, maar we hebben wel enkele aantekeningen, CQ-vragen. Er wordt bij de aanpassingen en aanscherpingen rekening gehouden met de adviezen die eerder zijn uitgebracht om meer grip te krijgen op de uitvoering van de wet, met de input uit de sessies die de Raad heeft gehad, ook in samenspraak met mensen uit de praktijk. Er wordt al een tijd gewerkt aan de hervormingsagenda, collega's noemen het ook al, jeugd 2022-2028, maar door de trage kabinetsformatie is hier vertraging opgelopen. Bovendien loopt de samenwerking tussen VNG en Rijk over deze materie uiterst stroef en speelt er ook nog een in het regeerakkoord opgenomen bezuiniging bij de Eerste Kamer recent voor is gaan liggen. Zoals het er nu naar uitziet, kan het eigenlijk alleen maar beter uitpakken dan tot nu toe. De wens om 3 extra contactmanagers aan te stellen, ik hoorde meneer Kos, collega van Forza, net iets over zeggen, die kunnen wij toch nog niet helemaal goed plaatsen. Gaat het dan vanaf nu nog veel drukker worden dan nu het al het geval is, of konden ze het niet aan of zijn er door de nieuwe aanpak veel meer werkzaamheden? Graag een toelichting erop van de wethouder. En in punt 4, ja, ik heb hem in de eerdere sessie genoemd, de afstemming en samenwerking tussen inwoners en betrokken professionals. Ik denk dat het daar een beetje thuis hoort. Missen wij nog het onderdeel normaliseren van ander gedrag, oftewel de etikettenplakkerij. Tot zover, voorzitter. Dank u wel, meneer De Vries. Dan geef ik het woord nu aan mevrouw Kamstig van de Partij van de Arbeid. U heeft het woord, mevrouw Kamstig.
Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, ter bespreking hebben we nu de kaderstellende uitgangspunten, verordening sociaal domein, beleidskader sociaal domein en inkoop jeugd en WMO 2023. In de sessie over de startnotitie, afbakening en inkoop jeugd en WMO heeft de PvdA aandacht gevraagd voor de volgende punten. Het goed uitvragen van de hulpvraag, wat heeft de inwoner echt nodig en onder welke wet valt deze hulpvraag? Moet deze zorg wel door de gemeente bekostigd worden? Naast nog vele andere punten kwamen deze punten ook tijdens de dialogensessies als belangrijke aandachtspunten terug. De dialogensessies heeft de PvdA als zeer waardevol ervaren en wil hierbij de ambtenaren bedanken voor hun inzet om deze sessies mogelijk te maken. De PvdA is positief gestemd de opbrengsten vanuit de dialogensessies als uitgangspunten terug te zien in dit raadsvoorstel en kan zich vinden in de aanscherpingen die aangebracht worden. Mijn fractie zou wel graag een verduidelijking willen van de term goede zorg en ondersteuning van de meest kwetsbare inwoners. Wanneer ben je meest kwetsbaar en krijgt de minder kwetsbare inwoner geen of minder zorg? Om in één keer de juiste zorg in te zetten en het perspectief van de inwoner leidend te laten zijn, is wat de PvdA betreft goede cliëntondersteuning noodzakelijk. Iedere cliënt heeft recht op onafhankelijke cliëntondersteuning. Zij kunnen helpen om keuzes te maken, de juiste hulp te organiseren en verschillende hulpsoorten op elkaar af te stemmen. De PvdA mist dan ook de aandacht hiervoor in dit raadsvoorstel. We zijn benieuwd hoe de collega's hier tegenaan kijken om dit als uitgangspunt toe te voegen en gaan hierover graag in de tweede termijn in debat. Met de incidentele en structurele kosten die nodig zijn om de aanscherpingen van het Haarlemmermeers model te bewerkstelligen, kan mijn fractie instemmen. Vooral de inzet van twee data-analisten om meer inzicht te krijgen in de instroom, doorstroom en uitstroom en zodoende meer grip te krijgen, vindt de PvdA een goede ontwikkeling. Tot zover, voorzitter. Dank u wel, mevrouw Kamsteeg, voor uw inbreng. Dan geef ik het woord nu aan mevrouw Kliphuis van de VVD. Mevrouw Kliphuis, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. En na zo'n lang traject en met zo'n goede samenwerking is er zoveel input opgehaald dat het stuk wat vanuit het college is voorgelegd, kaderstellende uitgangspunten, natuurlijk nooit volledig wordt en nooit alles omvat wat je hebt ingebracht. Dus ik ga hier voor de VVD een aantal punten opnoemen die wij graag nog iets willen verscherpt hebben in het uitgangspuntenstuk. En in de verdere uitwerking. En het eerste punt, en het is al een paar keer genoemd, gaat over normaliseren. Het normaliseren staat in deze uitgangspuntennotitie, maar is weggeschreven onder het perspectief van de inwoner en heeft een vrij kleine plek gekregen, terwijl het ook vanuit de sessies een kans is om juist ook onze professionals te ondersteunen in het maken van keuzes, wanneer is dit nou wel of geen zorg. Dus ik denk dat het wat ons betreft belangrijk is dat scherper erin komt te staan en dat het ook die rol gaat hebben. Een tweede wat wij niet terugzagen en waar we het wel vaak over hebben gehad, is minder aanbieders. We hebben op dit moment heel veel aanbieders en ik zie nergens in het stuk staan dat we als uitgangspunt gaan nemen dat we dat gaan terugbrengen. Want we kunnen wel contractmanagers nu gaan aannemen, maar als we van de 188 zo naar de 300 gaan, dan blijven we contractmanagers aannemen, omdat het simpelweg niet te managen is. Zoveel contracten en zoveel zorgaanbieders die stuk voor stuk waarschijnlijk hele goede zorg leveren, maar voor een heel klein percentage van onze gemeente. Daarmee kunnen we niet de slag maken voor verbetering van die kwaliteit en ook het beter kunnen sturen daarop. Het derde wat we missen nog is het afstemmen en de samenwerking tussen professionals. We hebben gehoord dat het soms ingewikkeld is tussen professionals om met elkaar af te stemmen. Ik had daar een voorbeeld ook van gegeven. Een huisarts die niet rechtstreeks met een kinderpsychiater kan bellen. En daarvoor moet een compleet nieuw zorgtraject worden opgestart. Deze onnodige extra zorgtrajecten. Dat is iets wat extra kostenopdrijvend is, maar ook frustrerend voor onze inwoner. Die voelt zich daardoor niet serieus genomen. Er zijn andere manieren en ik denk dat we die hier in onze uitgangspunten kunnen meenemen als waakvlamconstructies, kleine consulten of anderszins, om te zorgen dat we met die beperkende landelijke regelgeving toch ook die dienstverlening voor die inwoner kunnen geven en dus die zorgprofessionals mogelijkheid geven voor die afstemming. Het vierde punt is sturing en grip. Het is natuurlijk heel erg mooi als je data hebt, maar met data en data-analisten ben je er nog niet.
Want wat nog belangrijker is, is om te weten waar je dan vervolgens kan sturen met deze data. Wat zijn nou precies de knoppen waaraan je zou kunnen draaien als gemeente om in positieve zin de uitkomsten te kunnen beïnvloeden van dat model wat wij nu hebben. Dus ik roep het college op om daar ook meer diepgang op te geven van wat kunnen we nou doen als we afwijkingen gaan zien in die data. Want anders zijn het hele leuke analyses en zien wij voor onze ogen misschien wel een schip stranden, maar we kunnen hem niet keren. Dus dat wekt niet, niet mij het gevoel dat we nu als raad echt aan zet kunnen. Dan nog één laatste verwondering. Er wordt ervan uitgegaan dat het Haarlemmermeersmodel blijft. Dat is het uitgangspunt. En wij delen dat uitgangspunt ook. En toch wordt er inzet gedaan op een projectmanager voor de implementatie. Dat klinkt alsof er toch wezenlijk veel wordt veranderd. Het is een klein punt, maar het is wat ons betreft een vraag van wat is er nou zo dat er nu gaat veranderen in die organisatie waarop je deze inzet nodig hebt. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Kliphuis, voor uw bijdrage. Dan geef ik het woord aan mevrouw Balieu van GroenLinks. Mevrouw Balieu, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. Een heleboel dingen hebben we eigenlijk al ook in de vorige sessie benoemd. Dus ik heb zelf een beetje het gevoel dat ik mijn kruid al wel een beetje verschoten heb. Maar er blijft natuurlijk altijd nog wel het een en ander om op te merken. Een van de dingen die hoor ik van mijn PvdA-collega, dat is inderdaad wel een stokpaard ook van mij. Dat gaat over de onafhankelijke cliëntondersteuning. Hoe zorg je nou dat je weet wat de vraag achter de vraag is, dat er vraagverduidelijking kan komen, dat je niet onmiddellijk gaat zitten op het, zeg maar het aanbodsgerichte, maar dat je echt eerst duidelijk hebt van wat is hier nou eigenlijk aan de hand. We hebben bijvoorbeeld in de dialoogsessies, ze zijn inmiddels veelvuldig geroemd hier, ook toch echt wel geleerd is dat er niet bij alle verwijzers ook bijvoorbeeld een thematiek als armoede heel goed op de monitor, op de radar staat, waardoor er misschien pleisters geplakt worden op wonden die eigenlijk ergens anders zit, om het zo maar te zeggen. Dat ten eerste, ook in reactie op mijn collega. Nou, dan zit ik met een paar dingen die echt wel, daar heb ik wel zorg. En ik hoop dat de wethouder daar wat over kan zeggen. Een heel belangrijk ding is eigenlijk de samenwerking tussen de gecontracteerde partijen. Bijvoorbeeld als het gaat om crisiszorg. Of het aannemen van complexe gevallen. Daar zitten de wachtlijsten. Daar zitten de pijnpunten in de samenleving. En ik lees dat hier ook dat het de bedoeling is om dat vast te leggen. Maar hoe ga je nou monitoren dat dat goed loopt? Hoe kun je dat afdwingen? Ik ben heel erg benieuwd naar het antwoord daarop. Dan komen we bij het datagedreven verhaal. Voor mij valt dat eigenlijk onder het kapstokje controleren. Dat gaat op managementniveau controleren. Daar zitten die datagedreven verhaal wat hier, waarvoor hier krediet wordt gevraagd. Dat gaat daarover. Maar wij willen als raad natuurlijk ook heel graag weten hoe het ermee gaat. Nou, en ik ben gewoon heel erg benieuwd naar het instrumentarium, wat wij, of misschien de wethouder, of wij samen voor ons zien. Hoe houden we nou ook grip op de uitkomsten? En nog even één ding, toch wel over de kosten. Vanuit mijn fractie, wij zeggen altijd wel graag spaarzaam. Bijna 500.000 structurele kosten voor de datagedreven analyses. Wij vinden het een heel hoog bedrag. Ik kan natuurlijk de personele kosten best begrijpen. Alleen, wat krijgen we ervoor? Misschien kan de wethouder daar nog iets over toelichten. Tot dusver, voorzitter. Dank u wel, mevrouw Balieu, voor uw bijdrage. Dan geef ik het woord aan mevrouw Charlotte van D66. En ik zal dan de voornaam geven, dat is van mij. Dan weet ik in ieder geval dat mevrouw van der Meij aan de beurt is. Dank u wel, voorzitter. Heel kort, want er is inderdaad al heel veel gezegd. En in dit stuk, als we het hebben over de aanscherping en de punten die daar dan onder staan, goede zorg voor de meest kwetsbaren in één keer, juist zorg, die punten. Ja, daar kun je het eigenlijk niet mee oneens zijn. Want dat zijn ook de dingen die we met elkaar benoemd hebben. Wat dan nog wel, wat D66 betreft, wat onderbelicht blijft, want dat komt wel in het stuk verder terug en dat is ook al door collega's benoemd, is die normalisering. Die zit nu een beetje als een ondergeschoven kindje, zeg maar, in het perspectief van de inwoner is leidend. Wat D66 betreft mag dat, en dat is niet nieuw dat we dat zeggen, mag dat wel wat prominenter, zeg maar, in die aanscherping terechtkomen en misschien ook wel in die uitgangspunten.
Het Haarlemmermeers model, dat we daaraan vasthouden, ook daarvan zegt D66, ja, van die uitgangspunten daar kun je het eigenlijk niet mee oneens zijn. Maar er zijn toch door zowel de Rekenkamer als door de visitatiecommissie wel wat gevolgen van het Haarlemmermeers model benoemd, waarvan je wel mag afvragen of we die nou met z'n allen overeind willen houden. Bijvoorbeeld dat er maar weinig prikkel is voor de aanbieder om te besparen op zorgkosten. Het feit dat, en daar hebben we het uitgebreid met elkaar ook wel in eerdere sessies over gehad, dat de zorgaanbieder zelf kan bepalen de duur en de intensiteit van de aangeboden zorg. Dat zijn niet zozeer de uitgangspunten van het Haarlemmermeersmodel, maar het is wel de manier waarop we met elkaar dat Haarlemmermeersmodel vervolgens aan de contractenkant zeg maar inrichten. En nou ja, dat heeft wat D66 betreft wel mede bijgedragen aan de hoge zorgkosten waar we, of in ieder geval de tekorten waarmee we geconfronteerd zijn. Dus dat zou toch wat D66 betreft wel echt nog de aandacht moeten hebben. Zo ook het hoge aantal zorgaanbieders. Ook niet nieuw dat we dat roepen. Het is in alle stukken die we in de kranten lezen, is het duidelijk dat er toch gewoon echt een vinger aan de pols gehouden moet worden. En dat kan niet met zoveel zorgaanbieders. Dus we moeten daar met elkaar wel een keuze in maken van nou ja, wat vinden we nog wel, wat is nog behapbaar voor die contractmanagers die we nu extra gaan inhuren en wat niet. Maar kijk daar wel naar. En tot slot wil ik graag aansluiten bij de vraag van mevrouw Kliphuis over de data-analyse. Ik ben ook wel een voorstander van dat we met elkaar goed gaan kijken van ja, wat doen we nou eigenlijk allemaal en wat voor data levert dat op. Maar de vervolgvraag die daarachter aankwam bij mevrouw Kliphuis, die wil ik ook wel graag stellen. En wat gaan we dan doen met de informatie die we hebben? En dan zit er dan ook nog wel bij dat data-analyse ook wel heel veel vergt aan de voorkant van een soort integere vraagstelling. Want data kan ook riskant zijn, zoals we weten uit het kinderopvangtoeslagaffaire. Dus hoe gaan we dat, zeg maar, borgen dat die integriteit wel gewaarborgd is? Tot zover, dank u wel. Dank u wel, mevrouw Van der Meij. Dan geef ik het woord nu aan de heer Kenselaar van Gezond Haarlemmermeer. Even het woord, meneer Kenselaar. Dank u wel, voorzitter. Ik kan niet anders dan concluderen, het raadsvoorstel waar we het hier vanavond over hebben doorgelezen, hebben dat de kritiek en aanbevelingen die onder andere naar voren kwamen in het rapport Koersvast maar doelloos, maar bijvoorbeeld ook uit diverse gehouden dialoogsessies, goed en doordacht gaan worden opgepakt als dit raadsvoorstel uiteindelijk groen licht gaat krijgen. Er dan vanuitgaande dat de gestelde doelen en de gemaakte afspraken ook worden gehaald en nagekomen, maar daar ligt dan ook meteen een signaalfunctie voor ons allen, zoals die uiteindelijk altijd mede bij ons allen hoort te liggen, eender welk onderwerp. Het is in meerdere belanghebbende en ervaringsdeskundige vijvers opgehaald. Van huisartsen tot jongere ervaringscoaches, tot vertegenwoordigers van de samenwerkingsverbanden primair en voortgezet onderwijs en zo meer. Mede dit maakt dat Gezond Haarlemmermeer er vertrouwen in heeft dat de aanpak die het collega nu voorstaat gedegen en juist is. Bovendien is het zo dat de uitgangspunten uit het Haarlemmermeersmodel die goed bleken te werken worden behouden. En dat punten waarvan is gebleken dat die er met name voor hebben gezorgd dat we in de situatie die ons inmiddels allen wel bekend is, terecht zijn gekomen, vervangen worden door punten waar we mijns inziens weer stuur- en controlemiddelen mee in handen krijgen. Gezond Haarlemmermeer is verheugd te kunnen constateren dat alle door een ieder gedane inspanningen tot een goede, wel overwogen aanpak lijken te gaan leiden. Waar de komende tijd ongetwijfeld nog goede kaders en uitgangspunten aan toegevoegd kunnen worden en mogen worden. In de eerste sessie vanavond is hier al een goed begin mee gemaakt. En laten we het college in ieder geval de ruimte geven om een en ander al enige vorm te geven. In gedachte houdend dat er over niet al te lange tijd een nieuw college zit en dat die er ook goed mee uit de voeten moeten kunnen. Wel wil ik dan graag zeggen dat het punt dat mevrouw Van der Meij zojuist aanhaalde over de verkeerde prikkel die bij de zorgaanbieders ligt, of eigenlijk het niet liggen van een prikkel bij de zorgaanbieders, absoluut nog wel eventjes de juiste aandacht moet kunnen krijgen. Tot zover, dank u wel. Dank u wel, meneer Kenselaar, voor uw inbreng. Dan geef ik het woord aan mevrouw Elvers van Hap. Mevrouw Elvers, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. Ja, voorzitter, dit is mijn laatste sessie deze raadsperiode. En die begin ik graag traditiegetrouw met een groot compliment over te brengen naar het college. En naar alle mensen die betrokken zijn geweest, van ambtenaren tot professionals, stond als wij als raad bij alle dialogensessies.
En college, u heeft ook goed geluisterd naar de raad als ik dit stuk doorlees. Want er komt heel veel terug. Het is voor ons allemaal herkenbaar. En we hebben allemaal ook wel het gevoel dat we aan het herhalen zijn wat we al eerder ingebracht hebben. Het zij in de dialogensessies of het zij in eerdere sessies over dit onderwerp. Voorzitter, de fractie van Happen is blij te lezen dat u de uitgangspunten van het Haarlemmermeersmodel behoudt. En dat is ook iets wat gedragen wordt door de professionals en wat ook erkend is door deze raad, de positieve kanten van het Haarlemmermeersmodel. En we hebben ook, en dat heb ik u ook al eerder gezegd namens mijn fractie, aangegeven dat er verbeterpunten zijn. En die vallen ook te lezen in dit stuk. Met andere woorden, het Haarlemmermeersmodel is een goed fundament, maar kan een verbeterslag hebben, of een vertaalslag hebben van verbetering. Voorzitter, HAP is, en net als meerdere partijen, pleit al jaren voor niemand tussen wal en schip. Dat hoor ik GroenLinks, net zeg ik hoor de persoon centraal van de VVD in de sessie hiervoor. Nou, wij hebben het over de mens centraal al jaren. De zorgvraag centraal met behoud van autonomie en regie. En zorg toegankelijk en beschikbaar voor iedereen. En maatwerk wordt geboden. En voorzitter, alles kan ik op een bepaalde manier hier wel teruglezen. En ook zaken over die de VVD ook aangedragen heeft, net als D66, over het normaliseren, maar ook het gebruik van data. Ik kan me nog de vorige sessie herinneren, waar we daar best wel even flink met elkaar over in gesprek zijn geweest. En ook wat mevrouw Van der Meijzen aan de voorkant. Hè. Hoe gaan we daarmee om? Daar zijn gewoon nog wel onduidelijkheden over en vragen over. En dat is dat. Ik val in herhaling, ik weet het, maar dat zijn wel de punten die ik nog steeds mee wil geven aan het college. Dat we daar echt wel voorzichtig mee om moeten gaan, maar wel positief en op zoek kunnen gaan naar wat kunnen we daarvan inzetten. En wat normaliseren betreft, het is er voor een deel ook al in het jeugdbeleid, wordt daarover gesproken, wordt daar meegenomen. Dat kan natuurlijk ook integraal op deze, in deze beleidsstukken meegenomen worden. Dus wat dat betreft kan ik me aansluiten en ik denk dat ik het hierbij haal, want anders ga ik alleen maar herhalen van wat ik eerder heb gezegd of mijn collega's al in eerdere sessies gezegd hebben. Tot zover, voorzitter. Dank u wel, mevrouw Elvers, voor uw inbreng. Voor de notulen kan ik dan constateren dat SRH niet aanwezig is en dat ook lid Meijer hier niet aanwezig is. Dan ga ik over naar het college. Er zijn een aantal vragen en opmerkingen. Ik wil graag het college in de gelegenheid stellen om daarop te reageren. En namens het college zal dat de heer Sidali gaan doen. Ik geef u het woord, meneer Sidali. Dank u vriendelijk, voorzitter. En dank ook aan uw raad voor de complimenten die sowieso gedaan zijn in het proces wat we met elkaar hebben doorlopen de afgelopen tijden. In een ongelofelijke rap tempo, zoals ik al eerder heb ook gezegd. Dank ook voor het feit dat u uw rol heeft opgepakt al die tijd. En natuurlijk, zoals de VVD zegt, blijft er altijd wel iets over waar je wat je mist of waar je wat verduidelijking in zou willen hebben. Laat ik het maar gewoon proberen om in volgorde te beantwoorden, voorzitter. 1 Haarlemmermeer over het terugdringen van de administratieve lasten. Ja, natuurlijk. Dat is een blijvend onderwerp. En we denken ook dat we met een aantal aanpassingen die we gaan doen, bijvoorbeeld ook contractmanagement die nu ingesteld gaan worden, dat we daardoor de administratieve lasten ook wat terug kunnen gaan brengen. Daar kom ik sowieso nog op terug straks, de contractmanagers. Dan heeft 1 HMR ook nog iets gevraagd over het instellen van budgetplafonds. Het college had eerder deze maatregel aangekondigd, maar daarna ook weer afgekondigd, zullen we zeggen. En u bent daarvan op de hoogte gehouden. Door onze grote vrienden van het AIF hebben we ook mogen constateren dat budgetplafonds niet de oplossing is. En ik kijk naar mijn collega gemeenten die dat wel eerder gedaan hebben. En daar heb je echt nog grotere wachtlijsten. En dat is echt schrijnend. En dat moeten we met elkaar niet willen. Dus vandaar is dus ook het advies geweest om dat niet te doen, budgetplafonds instellen.
Sowieso even over de data-analyse. Hè? Want daar hebben we het net ook even over gehad. Het is bij veel mensen, veel fracties, blijft dat toch nog even een vraag. Ik heb al eerder, maar dat was in een informatieve bijeenkomst, heb ik de toezegging gedaan dat we nog komen met een uitwerking van wat dat nou inhoudt, hè, en wat we dan precies gaan doen. Want ik ben het zeer eens, voorzitter, met D66... die de vinger legt op data-ethiek en de veiligheid daaromheen. We hebben daar schrijnende voorbeelden van meegemaakt in het land, inderdaad. En dat is iets wat we absoluut niet willen. Dus wij gaan met uw raad in gesprek aan de hand van een voorstel. Tot hoe ver en hoe diep gaan we met data-analyse en wat doen we daarmee? Ik kan u sowieso aangeven dat het college niet van plan is om groepen in onze samenleving, in onze gemeente, weg te zetten. He, dus van, dan hebben we een bepaalde analyse, voorzitter, en dat we dan zeggen van nou, maar dat is een bepaalde groep in onze samenleving, daar gaan we een stempel op drukken. En dat is een beetje waar D66 eigenlijk ook voor waarschuwt. Daar hebben we natuurlijk wel van geleerd uit aan landen, de toeslagenaffaire. Ja, dat gaan wij dus never nader doen hier. Dat kan ik u in ieder geval toezeggen. Maar wij komen nog met een voorstel waarin we samen voor de verdere uitwerking gaan kijken wat dan data-analyse inhoudt. Dan is er ook nog gevraagd over de, laat ik maar zeggen, het implementeren. Hè? Vroeg VVD zich van ja, waarom moet je nou nog een projectmanager hebben om de implementatie te doen als we niet veel anders gaan doen? Nou, de verduidelijking van de verordening en werkprocessen tussen toegang en aanbieders. Ja, de mensen moeten het ook leren. Hè. Zowel wij als ook de andere kant natuurlijk. Hè. De administratieve processen moeten ook ingericht worden. Medewerkers scholen op de nieuwe afspraken in de nieuwe contracten en op het toepassen van de aangegeven uitgangspunten. Dus ja, daar heb je die implementatie voor nodig de komende tijd. Om ook daadwerkelijk datgene wat we hier met elkaar gaan afspreken in de nieuwe verordening, dat ook tot de genen gaat behoren van allerlei werkprocessen. Dus en dat is de implementatie. Ik ga u even onderbreken voor een interrupt van mevrouw Baljeu. Ja, dank u wel, voorzitter. Dat gaat eigenlijk over het rectificeren van mijzelf. Ik heb namelijk gezegd 500.000 structureel, maar het is incidenteel voor 2023. Dat wil ik ook even meegeven, zodat het misschien nog weer sowieso netjes in de notulen staat, dat ik dat toch goed heb gezien, uiteindelijk. En de wethouder ook het misschien ietsje makkelijker te maken om mijn vraag te beantwoorden. Dan geef ik het woord graag weer terug aan de wethouder. Ja, absoluut. Die had ik al op mijn papiertje staan. Nee, absoluut. En dan heeft de VVD ook nog iets gevraagd over het normaliseren en nog andere fracties. Ja, normaliseren is wel politiek gekleurd. En het is heel moeilijk om nu in dit raadsvoorstel daar heel concreet over te zijn. Tenzij de raad het college nu iets in mee kan geven. Want in hoeverre blijf je, laat ik maar zeggen, wat is de grens van normaliseren? Wat vind je normaal? Tot hoe ver ga je? Ja, dat is moeilijk aan te geven vanuit het college. Maar ik vraag u eigenlijk, als u mij iets daarin mee kan geven, wat dan concreet opgenomen kan worden, waarvan u zegt van nou, dat is voor ons dan tot zover als het gaat om normaliseren. Dan hoor ik dat graag natuurlijk. Maar daarom is het wel genoemd, hè, in het stuk. Maar is het heel moeilijk om daar echt de vinger op te leggen. Ik ga u interrumperen voor mevrouw Van der Meij. U heeft het woord, mevrouw Van der Meij. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, ik moet even nog een vraag aan koppelen. Wat ik graag wil zeggen. Want ik snap wat de wethouder zegt. Dat normaliseren, daar kan je niet in de verordening normaliseren is. En dan een rijtje dat wel of niet. Dat begrijp ik. Wat D66 natuurlijk vroeg. Van, hij zit nu een soort kruip door sluip door, zeg maar. Komt hij ergens terug? En volgens mij ook, dat is wel wat ik uit die sessies heb gehaald, is dat het een wat prominentere plek zou mogen krijgen. En dat is dan eigenlijk mijn vraag. Is dat ook wat u uit de sessies hebt gehaald? Dat... Heel voorzitter. Gedegen. Meneer Sidali, dank u wel, u wordt uitgenodigd. Voorzitter. Ja, nee, dat heb ik ook wel uit de sessies gehaald. En ik denk dat het een plek gaat krijgen straks ook
in de verordening, maar met name, en dan kom ik op de contractmanagers die we in willen stellen. Hè, van wat gaan die nou eigenlijk doen? Kijk, we hebben in de afgelopen contractperiode is er gewerkt vanuit een model om met categorie managers te werken. En deze categorie managers die richten zich zowel op de strategische kant van het contract management als ook op de operationele taken. Als je dan terugkijkend constateert dat deze opzet tot effect heeft gehad dat het basis van contractmanagement is achtergebleven, want op dit punt is er gewoon sprake van een verdere doorontwikkeling. Hè. We hebben categorie managers gehad, maar we hebben gezien dat we inderdaad die grip niet hebben bij die aanbieders om daarom daadwerkelijk te zeggen van ja, maar hey, deze casuïstiek of dit punt, is dat nou wel jeugdzorg? Hadden we niet hier meer uit moeten gaan van de normalisering inderdaad? Dus daar krijgt het natuurlijk wel weer zijn beslag. Door die contractmanagers die we nu gaan instellen, hebben we dus door natuurlijk. Er moet meer ingezet worden op contractmanagement, op tactische en operationeel niveau, zodat we de overeenkomsten beter kunnen monitoren en er beter op kunnen sturen. Dat is ook tegelijkertijd een antwoord op één HLM'er die dat eerder al heeft gezegd. Gevraagd bij deze dan ook, voorzitter. Daarmee. Minister Daly, u krijgt een interrupt. Dus, en dat krijgt u van mevrouw Kliphuis. Mevrouw Kliphuis. Dank u wel, voorzitter. Ik snap de worsteling van de portefeuillehouder op normaliseren. Maar de verwachting was eigenlijk dat, omdat het inderdaad een politiek debat is, en die, voor een deel, maar ook voor een deel gevoed van kennis vanuit de uitvoering, waarbij ook de professionals zeggen, ja, is dit nou wel echt nodig? Dat er misschien ook wat richtingen aan ons zouden kunnen worden voorgelegd. Want anders gaan wij hier nu los, en dat hebben we in de vorige sessie gedaan, en dan wordt het hier een heel gezellig gesprek. Maar het zou fijn zijn om een aantal smaken voorgelegd te krijgen, zodat wij heel concreet mee kunnen geven wat voor Haarlemmermeer normaliseren is. Want anders blijven we elkaar aankijken, denk ik. Bent u het daarmee eens? En bent u daartoe bereid? Ik geef u ook nog even, er komt een interrupt van mevrouw Elvers op de wethouder of op mevrouw Kliphuis. Op mevrouw Kliphuis. Gaat u gang, mevrouw Elvers. Dank u wel, voorzitter. Niet zozeer interrupt. Een aanvulling is het dan een idee om het uitgangspunt uit het jeugdbeleid wat over normaliseren staat omschreven, om dat mee te geven aan het college. Van, neem dat op, wat ik net ook al zei, die integrale aanpak. Vanuit het jeugdbeleid wordt er zijn uitgangspunten over normaliseren. Neem dat mee. Is dat een idee? Zijn dat de collega's het met mij eens? Kunnen we dat meegeven aan het college? Mevrouw Baljeu. Ja, op het gevaar dat het nu alvast een mini-debatje voor de tweede termijn wordt. Maar het is toch misschien wel even het moment. Normaliseren, ik denk dan toch ook weer aan andere dingen. Normaliseren kan ook zijn leren omgaan met teleurstellingen. Dat is misschien wel een vraag die we in de samenleving moeten beantwoorden. Dus wat is normaliseren is misschien eigenlijk nog wel een debat waard. En om dat nou aan de keukentafel bij een aanbieder of zo neer te leggen, dat vind ik dan ook weer een beetje moeizaam. Ik snap de wethouder, ik snap de worsteling, maar misschien moeten we hem parkeren. We hebben hem volgens mij net ook al bij de kop gehad bij de eerste sessie over de kadernota. Dus volgens mij komen we daar nog over te spreken. Ik geef het woord aan mevrouw Van der Meij. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik ga eerst even beginnen bij wat de wethouder aangaf over het feit dat zeg maar in dat contactmanagement komen. Dan denk ik weer, van, ja, dan ligt het wat D66 betreft weer iets te veel naar achter. En heeft het niet die prominente plaats die we uit de sessies hebben gehaald, waar ook de uitvoering behoefte aan heeft. Dus daar in dat opzicht sluit ik wel weer aan, ook bij mevrouw Kliphuis. En ik begrijp ook de worsteling van dat we niet met z'n allen weten. Het is misschien ook wel situationeel, maar ik zou toch echt heel erg willen aandringen op, neem dat begrip of doe iets met dat begrip in die kaders. Want volgens mij is dat toch echt wel wat we hebben meegekregen uit die sessies. En de vraag is of dat mogelijk is. Voor ik het woord geef aan de heer Sidali, maak ik even een opmerking. Ik begrijp dat dit een mooi punt is voor een debat. En dat debat zouden we eigenlijk na de eerste termijn van het college kunnen starten, want dan hebben we een mooi onderwerp. Als u daarmee instemt, parkeer ik het even. Ik kom daar straks op terug naar de beantwoording van het college in de eerste termijn. Meneer Sidali, u heeft het woord.
Dank u wel, voorzitter. Ik denk dat daar helemaal niet zo'n debat over gevoerd kan worden. Misschien naar aanleiding van wat ik nu ga zeggen. Kijk, ik begrijp dat de Raad invloed wil uitoefenen op normaliseren. Dat begrijp ik hartstikke goed. We moeten normaliseren in kaderverordening verder uitwerken. Dat sowieso. En met uw raad ook bespreken. Het gaat om het brede gesprek tussen inwoners en toegang en huisarts en aanbieders over het normaliseren. Laat ik zo zeggen dat wij dit in de verordening wel natuurlijk wat gaan concretiseren. Maar laten we dan ook tegen die tijd, ik denk dat het ergens in Q4 kan ik de toezegging doen om een uitwerking te geven van normalisering. En dat ik u dan een aantal smaken kan geven. En dan zijn we nog ruimschoots op tijd, hoor. Dus dat is niet zo'n, niet zo'n punt. Dus dat kan ik toezeggen, voorzitter. Het is een dialoog waard. Laten we dat maar even constateren. Voorzitter, ik zit nog even te kijken wat ik nog meer kan aangeven. Ja, GroenLinks over de cliëntondersteuning ook, hè. Dat is eigenlijk een koppeling aan de huisarts bijvoorbeeld, hè, die verder uitvraagt aan bijvoorbeeld, is er iets met armoede, hè, in plaats van op het gebied van GGZ of wat dan ook. Maar wij zijn wel van plan om dus die brede intake te gaan doen, hè. Dus als er een doorverwijzing zou zijn vanuit de huisarts, dat we dan nog wel bij de zorgaanbieder aangeven van, goh, vraag hier nog eens even goed op door. Zodat we dat ook goed in de smiezen hebben, voorzitter. Voorzitter, ik zie iemand zijn hand opsteken, daarom was ik even stil. Sorry, voorzitter. Dan ziet u veel meer dan ik. Maar ik dank u voor het signaal wat u mij geeft. Ik geef het woord aan mevrouw Baudieu voor de interrupt die u al verwachtte. Dank u wel. Het is nog wel, misschien verdwijn ik een beetje achter mijn collega hier. In principe is onafhankelijke cliëntondersteuning gewoon een recht wat mensen hebben. En het gaat om vraagverduidelijking. Ik ben nog wel op zoek naar hoe dat dan verankerd moet worden in dit verhaal. Kijk, als de huisarts of de ondersteuner van de huisarts daar een goede rol in speelt en dat loopt goed, is prima. Maar mensen hebben daar een wettelijk recht op. En ik weet dat meerwaarde dat doet. Maar misschien is dat ook iets wat we nog een keer, in het komende jaar gaan we nog veel hierover spreken. Is dit ook nog wel een haakje wat ook nog wel aan de aandacht verdient? Hoe we dit goed kunnen regelen hier? U krijgt een aanbeveling van GroenLinks. Wilt u daar reageren? Ja, die neem ik ter harte, inderdaad. Dank. Dan nog even. Mag ik u nog eventjes parkeren, meneer Sidani? U krijgt een interrup van mevrouw Kamsteg. Mevrouw Kamsteg, u heeft het woord. Ja, dank u. Dank u wel, voorzitter. Niet zozeer een interrup, maar toch even een aanvulling op mevrouw Bilieu. Want ik had ook aandacht gevraagd voor de onafhankelijke cliëntondersteuning. En iemand bij de huisarts is niet iemand voor de cliënt. Dus onafhankelijke cliëntondersteuning is echt iemand die bij de cliënt hoort en niet bij de professional. Dus dat wil ik toch nog even meegeven. Dank u wel voor dit bericht. Dan, meneer Sidali, heeft u weer het woord. Nee, precies. Dus cliëntondersteuning hebben we al, maar laten we afspreken met elkaar. We gaan hem uitbreiden. En ik denk dat we, en daar gaan we gewoon samen goed naar kijken. Dan Partij van de Arbeid over kwetsbare inwoners. Hè. Waar hebben we het dan eigenlijk over? Ja, als je kijkt naar het grondbeginsel, dat zegt eigenlijk meest kwetsbare, dat zijn eigenlijk de mensen met multiproblematiek. En die hebben voorrang op anderen die lichte ondersteuning zou moeten hebben. Dus in die zin zou u moeten kijken naar wat dan de meest kwetsbare inwoners zijn. Voor de meest kwetsbare groepen zetten we in op actieve, hier komt die, cliëntondersteuning. En we sturen in de toegang op een juiste balans die in te leveren zorg en ondersteuning tussen lichte en multiproblematiek. Dus dat is eigenlijk, laat ik maar zeggen, de context waarin u
kwetsbare groepen zou moeten zien. En we maken met zorgaanbieders in contracten maken we afspraken over een evenwichtig aanbod voor beide typen zorgzwaarte. Hè. Dus dat wil niet zeggen dat de een dan weer minder aan bod komt, maar we moeten daar wel afspraken over maken met elkaar. Dan had de Partij van de Arbeid ook nog een vraag over het ontschotten van financiën. We hebben dus één verordening, sociaal domein, dus een ontschotting tussen werk en inkomen, WMO en jeugdwet. En waarom ontschotten we de financiën niet ook? Hè? Dat is eigenlijk een beetje wat de Partij van de Arbeid gevraagd heeft. Nee? Ik zie aan de lichaamstaal dat er kennelijk een misverstand is. Maar dat wordt nu opgelost door mevrouw Kamsteeg. Ja, dank u wel, voorzitter. Nee, sorry, nee, heb ik niet gevraagd. Ik dacht dat ik hem gehoord had. Ja, nee. Oké, prima. Maar goed, dan hou ik het daarbij. Ik wilde wel zeggen dat zorg en werk, die zijn financieel al ontschot. En dan kijken we natuurlijk ook wel, als er ergens een tekort is, dan kunnen we dat oplossen met het ander. Dus dat doen we dan wel in financiën. Ik zit even te kijken, voorzitter, of ik nog wat vergeten ben. We hebben het over gehad, data-analyse, contractmanager hebben we het over gehad, implementatie. Minder aanbieders, werd gezegd. Ja, zeker. Minder aanbieders. Ja, kijk, waar we met elkaar naar moeten zoeken, voorzitter, is dat we een dekkend zorglandschap hebben. Dat is het allerbelangrijkste. En of je dan spreekt van minder aanbieders of meer aanbieders, dat is de tweede vraag natuurlijk. Kan het met minder? Tuurlijk kan het met minder, maar dan boet je wel in aan kwaliteit. Dan weet je gewoon dat je sommige contracten of aanbiedproducten niet zou kunnen hebben. En hoe ga je dat dan weer oplossen? Dat is wel, een vervolg daarop. Maar je moet uitgaan van een dekkend zorglandschap. En kun je dan het met minder doen dan 190? We gaan het zien. Dit is nu een opdracht om met een dekkend zorglandschap te gaan werken. En in de hoop met die contractmanagers ga je natuurlijk niet steeds nieuwe contractmanagers aanvullen, voorzitter. Want die hebben we nooit gehad, die hebben we nu wel krijgen. En je gaat sturen, voorzitter, en daar komt hij, niet op alle 190 aanbieders, maar juist op de 20 meest essentiële bijvoorbeeld. En daar ga je eens goed naar kijken van wat gebeurt daar, waar zitten onze inwoners het meest. En die ga je dus mee aan de slag als contractmanagers. En minister Dali, daarop krijgt u een aantal interrupts. En dat zijn achterin volgend meneer Kos, mevrouw Kliphuis, mevrouw Baljeu en mevrouw Van der Meij. Meneer Kos. Ja, voorzitter, dank u wel. Is de portefeuillehouder het met mij eens dat we juist middels data-analyse door de jaren heen kunnen gaan meten dat we dekkend zijn en dat we ook kunnen filteren welke zorgaanbieder welke kwaliteit levert? Ik ga meteen naar mevrouw Kliphuis, want dan maak ik het rondje een verzameling en dan kan de heer Sidali daarop gaan reageren. Mevrouw Kliphuis. Ja, en ik heb ook wederom moeite om dit in vraagvorm te doen. Dus ik ga het toch gewoon in een interruptieachtige. Als eerste over het dekkend landschap en dat we dan dus geen sturing hebben op de hoeveelheid aanbieders. Daar ben ik het mee oneens. Er zijn andere constructies volgens mij denkbaar met hoofd- en onderaannemer, waarbij je dat gewoon kan, het aanbod hetzelfde kan blijven, maar waarbij je de sturing wel wat kleiner maakt. En het punt dat we alleen maar op de 20 meest belangrijke contracten sturen, dat baart mij enigszins zorgen. Want zoals het nu overkomt, ik hoop dat het niet zo is, want dat is niet volgens mij wat sturing is. En wij roepen ook op om juist we geven geld voor extra contractmanagers. En dat is niet om maar met 20 partijen te sturen, maar met al die partijen. En ook daar alle informatie uit te halen. Dus ik hoop dat ik de wethouder verkeerd begrepen heb en dat wij ongeveer hetzelfde zeggen. Dank u wel, mevrouw Kliphuis. Dan geef ik het woord aan mevrouw Baljeu voor haar interrupt. Ja, dank u wel, voorzitter. Dit sluit er eigenlijk bij aan. En eigenlijk ook op mijn eigen eerste termijn. De bedoeling is dat we ook gaan sturen op de samenwerking tussen partijen. En wat er nu toch heel vaak gebeurt, dat zijn ook de berichten die de krant halen. En dat zijn juist de unieke gevallen. Dat zijn mensen met hele complexe problematiek, zoals ernstige eetstoornissen of een eetstoornis en een psychiatrische stoornis. Die heen en weer gepingpong worden tussen aanbieders. En hoe kunnen we nou weten dat dat gebeurt? Want die mensen hebben het hardst zorg nodig, maar door dit gedrag van aanbieders
Visser zei achter het net. En een ander ding, dat hebben we opgehaald bij eigenlijk een dialoogsessie van de Rekenkamer. Daar werd nadrukkelijk gezegd door aanbieders. We hebben allemaal mede-aanbieders, maar er is er maar één die de crisiszorg doet. Maar we zijn daar toch met z'n allen verantwoordelijk voor. En dat is, hè, als je het hebt over een dekkend zorglandschap, dan gaat het over de uitkomsten voor onze inwoners. Ook die ene unieke, die mag er ook niet doorheen vallen. En ik ben benieuwd wat de wethouder daar voor oplossing voor ziet. En dan geef ik als laatste het woord aan mevrouw Van der Meij. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik kom ook uit bij het dekkend zorgaanbied en het, de stelling die daarachter lag dat dan, als je met minder zorgaanbieders werkt, dat de kwaliteit niet gewaarborgd is. Ook ik ontken dat een per definitie een logisch gevolg is, het een van het ander. Ik denk namelijk dat je inderdaad een dekkend zorgaanbod betekent in de breedte. Maar dat betekent niet noodzakelijk dat je iedere zorg of iedere therapie of iedere specifieke vorm van zorg in huis moet hebben. Dan de 20 grootste, ook daar, dat baart mij zorgen, omdat ik denk, voor mijn gevoel is dat wat we deden. En daar zijn we toch wel een beetje van teruggekomen. We hadden geregelde contacten met de grootste, en dat ik weet niet of dat de 20 of de 40 waren, maar in ieder geval die werden gecontroleerd. En de rest eigenlijk wat minder. Dus als we dat op dezelfde wijze gaan doen, dan vrees ik voor wat dat in de toekomst eventueel weer voor een gevolg heeft. En tot slot wil ik daar dan aan koppelen de vraag die ik al eerder gesteld had. Over het dekkend zorgaanbod, maar ook de prikkel, zeg maar de perverse prikkel die ergens nog wel soms in dat Haarlemmeers model zat. Of we dat vast blijven houden, die wijze van indiceren. En of dat we toch gaan kijken van nou ja, hoe kunnen we ook de zorgaanbieders motiveren om te besparen op de zorgkosten. Dank u wel, mevrouw Van der Meij. Ik heb mogen constateren dat er een aantal interrupts zijn, waar een aantal vragen in vervat zijn aan het college. Ik heb ook geconstateerd dat mevrouw Kliphuis haar mening heeft gegeven, maar aan haar lichaamstaal zag ik toch heel duidelijk dat ze van het college een reactie verwacht. Dus mag ik u verzoeken ook daarop te reageren. Ik geef het woord graag aan de heer Sidali. Dank u wel, voorzitter. Ja, VVD vroeg van, goh, zijn we het met elkaar eens? En heb ik de wethouder verkeerd begrepen? Misschien heb ik het wel verkeerd uitgelegd. Kijk, er is geen enkele zorgaanbieder die er even tussendoor glipt. Hè? Dus dat wij zeggen van, nou ja, daar gaan wij dus niet mee in gesprek. Dat is het niet. Wat ik wilde zeggen is dat je als je uit data-analyse en met contractmanagers kunt zien, zoals ook Forza heeft aangegeven van, hey, wat gebeurt daar? Wat is daar aan de hand? Dan ga je daar nog eens even extra op letten. En dan ga je daar dus nog eens extra met elkaar in gesprek. En daarom heb ik gezegd van ja, die 20 grote of belangrijkste aanbieders waar onze inwoners heel vaak voorbij komen. Ja, die pakken er nog eens even extra bij. En dat kan door contractmanagement en dat kan door data-analyse. Maar dat zegt helemaal niets over dat we met die anderen dus niet in gesprek gaan. Dat zou van de gekken zijn. Dat doen we dus niet. Dat gaan we dus wel blijven doen. Voorzitter, ik kan niet anders zeggen dat, dat we ook natuurlijk de contractmanagers door hen beter inzicht gaan krijgen in onze aanbieders. En kunnen risicogestuurd aan de slag en ontwikkelingen die we willen. Dus dat zit er zeker in. Maar de vraag minder aanbieders, dat is wel een ambitie. Die ook terugkomt in onze doen en laten. Hè? Dus daar gaan we ook in de verordening en in de raamovereenkomst gaan we daar goed naar kijken. Het is een ambitie om met minder aanbieders te gaan werken. Dus dat kan ik in ieder geval wel aangeven. Maar ik kan hier nu niet zeggen, we hebben er nu 190 en dat worden er 130 of 140 of 100 of wat dan ook. Maar die ambitie is er wel, voorzitter. Ik ga u even interruperen, meneer Sidali, voor een interrupt van mevrouw Elvers. Ja, voorzitter, dank u wel. Ik hoor de heer Sidali zeggen, en dat is al eerder uitgesproken, en ook minder aanbieders. We hebben eerder ook uitgesproken de wens dat we de zorgkwaliteit wel op niveau houden, ondanks minder aanbieders. En daar hoor ik nu eigenlijk de wethouder niks over zeggen. En ik zou toch graag de toezegging willen hebben dat ondanks de minder aanbieders, dat de kwaliteit van zorg wel op niveau blijft. In ieder geval niet ten koste gaat van de zorg voor onze inwoners. Meneer Sidali. Ja, voorzitter, je kan het anders noemen. Ik noemde het met een dekkend zorglandschap. En een dekkend zorglandschap zegt dus eigenlijk dat je de kwaliteit garandeert, voorzitter. Dank u wel, meneer Sidali.
U was ook aan het einde van uw eerste termijn? Ja, dat zou ik eigenlijk moeten zeggen. Ik ben aan het eind van mijn eerste termijn. Termijn. Dank u mijn vooruitziende blik dit keer. Soms is mijn blik niet zo goed. Maar dan zie ik een... Maar u kent mij. Voordat we naar de tweede deel gaan, namelijk het debat, wil ik eventjes bij u inventariseren of u nog openstaande vragen heeft, zodat het college in de zogenaamde kijkmodus kan gaan staan. Mevrouw Balieu. Dank u wel, voorzitter. Ja, het is een ingewikkeld verhaal, maar het is ook een van de kaders die nu meegegeven wordt bij deze inkoop. En dat gaat gewoon over samenwerking tussen aanbieders. En ik heb het al een paar keer geprobeerd te vragen, maar hoe stuur je daar nou op? En wat is dan je uitkomst? En voor mij, namens GroenLinks, zou dat zijn dat we juist ook die complexe gevallen waar we nu van weten dat daar het meeste leed zit, dat staat in de krant, die hebben de meeste last van de problemen in de jeugdzorg. En de oplossing zit, denk ik, ook in die samenwerking met die aanbieders. En het is ook een ambitie van u, dus hoe gaat u het doen? En hoe gaat u ook zorgen dat het niet alleen een mooi voornemen is, ook van die aanbieder, maar dat we er ook letterlijk op kunnen rekenen, en onze inwoners ook? Ik heb geleerd in het verleden dat de hoe-vraag een vraag altijd is aan het college. Die heeft u ook zo gesteld. Hoe gaat u dat doen, meneer Sidali? Ja, de hoe-vraag is inderdaad aan het college. Ik denk echt dat wij met de weg die we nu inslaan, met die contractmanagers, dat echt een oplossing gaat bieden. Want daardoor kunnen we ook aanbieders veel eerder naar elkaar toe laten werken. En dan zien we dus ook wat er ergens wat gebeurt en waarom pakken jullie dit samen niet op. Je hebt sommige casuïstieken die bij 3 of 4 aanbieders terechtkomen en dan zegt iedere aanbieder van, maar dat hebben we nou juist niet. We hebben alles wat u vraagt, maar dat ene puntje hebben we niet. Dat zit bij de andere zorgaanbieder. En dan ga je bij de andere zorgaanbieder kijken, voorzitter, en die zegt van ja, ik heb dat puntje wel, maar dat andere heb ik dan weer niet, want die heeft die andere zorgaanbieder. Nou, en die samenwerking, door daar een vinger op te kunnen leggen, zeker met de contractmanagers, gaan wij daar de zorgaanbieders ook aan houden om niet meer te leuren met onze mensen, dat zij ook weten waar ze aan toe zijn. Dus dat is gewoon echt hands-on met gegevens die we hebben, de analyse die we daarop maken, kunnen aanbieders eigenlijk niet meer aankomen zetten met van, en dat doe ik niet, want ik ga u houden aan het contract wat we met u hebben afgesproken. U gaat voor de crisis, dan zorgt u ook voor de crisis. Punt. Dat was een mooi slot. Punt. Ja. Ik mag constateren dat mevrouw Van der Meij nog even het woord wil hebben. Mevrouw Van der Meij. Was u me bijna weer vergeten, voorzitter. Ik zou toch heel graag van de wethouder nog horen. Laat ik niet een perverse prikkel, maar de financiële prikkel in het Haarlemmermeersmodel, waar zowel het RKC-onderzoek als de visitatiecommissie iets over gemeld hebben, over dat wel een risico is binnen ons Haarlemmermeersmodel. En daar heb ik een vraag over gesteld. Daar heeft u nog niet op gereageerd. Dat hoor ik graag van u. Dank u wel. Meneer Sidali. Ja, doordat je dus veel meer bovenop de zorgaanbieders gaat zitten. Nou, bovenop. We gaan samen gaan we aan de slag. Kunnen we ook veel eerder aangeven van, nou ja, beste mensen, geachte zorgaanbieder. We zien nu dat er heel veel doorverwijzing is of een stijging is op een bepaald product. Wat is hier aan de hand? Is dat ook wel echt nodig? Want ja, wij handelen het eigenlijk niet meer. En ja, zoals we dat nu zien, gaan we boven de kosten uitstijgen. De heer Pastors van de visitatiecommissie, die zei me letterlijk, Voorhert, misschien moet je wel zo'n scorebord bij iedere zorgaanbieder aangeven. Van, nou ja, er is nog zoveel euro is er over. Nou, dat is een beetje gekscherend gezegd. Maar wel met van, ga daar nou eens serieus met ze over in gesprek en zeg ook gewoon van, ja jongens, the sky is niet the limit. En we kunnen dus niet door blijven gaan met het betalen. En waar we dan ook op uitkomen is dan ook inderdaad dat we dan ook afbakenen, is dit wel waar u mee bezig bent, jeugdzorg? En ik denk dat daar een hele grote winst te behalen is op het sturen op de financiën. Maar het zal steeds in gesprek zijn met elkaar in plaats van opleggen. Want dat gaat
Dat gaat heel moeilijk worden, dat heeft het AIF-rapport ook al aangegeven. Dat wordt moeilijk, maar we zullen er wel op moeten blijven sturen en aangeven dat wij niet bakken met geld hebben, dat dat door kan blijven gaan. En wat jeugdzorg is, is jeugdzorg. Wat passend onderwijs is, is passend onderwijs. Wat van de zorgverzekeraar is, is van de zorgverzekeraar. En zullen wij gewoon, dat zal in onze werkprocessen als gemeente zal dat gewoon veel meer moeten gaan beklijven, voorzitter. Dank u wel, minister Dali. Zijn er verder nog vragen die openstaan waar er geen antwoord op gekomen is? Dan mag ik constateren dat dat niet het geval is. Dan heb ik genoteerd tijdens de eerste termijn van uw raad dat er in ieder geval twee thema's zijn genoemd. Mevrouw Kamster heeft aangegeven, dat is het onderwerp wat ik graag in het debat zou willen behandelen. En ik heb, ja, ik durf het haast niet te zeggen, genoteerd van wethouder Sidali, namelijk een thema zou kunnen zijn normaliseren, durf ik het nog te zeggen. Wat geeft u het college mee, als dat nog een onderwerp is wat u zou willen behandelen? Normaliseren doet mij altijd denken aan NNI, Nederlands Normalisatieinstituut, maar dit gaat veel breder en veel verder. Mevrouw Kamsteeg, met uw welnemen en het welnemen van uw collega's, leidt u uw thema in wat u bespreekbaar wilde maken in tweede termijn. Gaat uw gang. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, ik wil aandacht vragen voor de onafhankelijke cliëntondersteuning, omdat toch uit iedere keer blijkt dat veel inwoners helemaal niet weten dat ze daar recht op hebben. Dus als we dat meer borgen in de uitgangspunten en daar dus dan ook vanuit de gemeente meer aandacht voor geven, dan lijkt het mij dat inwoners daar ook beter van op de hoogte zijn. En zoals ik ook net aangaf, het is echt een ondersteuner die naast de inwoner staat en niet naast de professional of naast de verwijzer. En dat is gewoon heel belangrijk voor de inwoner om ook zelf goed duidelijk te krijgen wat hij nou eigenlijk nodig heeft. En de vraag is of de collega's dat met mij eens zijn. En die vraag stel ik dus als voorzitter. Bent u daarmee eens? Ik zie dat mevrouw Beaulieu wil gaan reageren op uw thema. Mevrouw Beaulieu. Dank u wel, voorzitter. En ook mevrouw Kamphuis voor Kampsteen voor haar opmerking. Want in principe hoeven we het eigenlijk niet over te hebben. Want het is namelijk een wettelijke verplichting in de WMO, in de participatiewet en in de jeugdwet. Het moet geregeld worden. En ik deel ook de observatie dat inwoners het heel vaak niet weten. Ja, en dat is echt nog wel een punt wat gewoon nog nader uitgewerkt moet worden. En dat zal ook zeker onderwerp van gesprek moeten zijn. Omdat ik ook denk dat uiteindelijk een goede vraagverduidelijking in een veilige omgeving, dus niet met een aanbieder tegenover je, of misschien de gemeente, wat misschien toch een beetje oncomfortabel voelt, ja, voor mensen ook betekent dat zij gewoon een diepgaander gesprek kunnen hebben over wat hen zoal bezighoudt. En ja, dan geef je mensen ook regie. En soms hebben ze dat steuntje nodig, omdat ze gewoon het zelf ook niet helemaal weten of niet weten wat er mogelijk is. Of alvast vooruitlopend op het volgende debatpunt, wat normaal is en wat niet. Dus ja, ik kan het overigens ook uit eigen ervaring, maar ook uit eerdere werkkringen zeggen dat dit ontzettend belangrijk is. En dat het een onderbelicht kindje is, helaas. Mevrouw Elvers, ik geef u het woord en daarna mevrouw Kliphuis. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, en dat onderbelichte kindje, daar haak ik graag op in. Want wat mevrouw Beaulieu terecht zegt, het is een wettelijke verplichting. En hoe komt het dan toch dat we signalen krijgen dat het bij cliënt of de mensen waar het om gaat, of hun netwerken die ervoor zijn, dit niet weten of te weinig weten? En ja, of dat past helemaal in deze kadernota, dat is dan de vraag. Want dan gaan we het misschien hebben over hoe kunnen we inwoners informeren. Dat is misschien iets anders, maar we moeten het wel. Het is wederom een signaal binnen deze portefeuille waar we wat mee moeten. En daar zit die vraag onder. Ja, ik weet niet of de portefeuille daar nog antwoord op kan geven. Ik denk het niet. Ik denk dat er onderzocht moet worden hoe het komt dat mensen bepaalde zaken niet weten. We hoorden dat in Graan voor Vis ook afgelopen maandag of dinsdag tijdens het debat, dat de informatievoorziening op allerlei punten toch wel hier en daar tekortschiet. En ja, welke rol kunnen wij daar als raad dan in nemen om ervoor te zorgen dat het beter gaat? Dat is een andere discussie, denk ik, want we kunnen hem heel breed trekken. Maar het is wel een belangrijke om ook voor deze portefeuille mee te nemen. Dank u wel, mevrouw Elvers. Mevrouw Kliphuis, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. Mijn interruptie ligt volledig in het verlengde van mevrouw Elvers.
het opnemen van cliëntondersteuning, onafhankelijk cliëntondersteuning in regelgeving werkt niet. Want anders, het is natuurlijk al landelijk opgenomen en als we die nog een keer opnemen, maakt het daar niet meer mee bekend. Dus ik ondersteun het idee om te kijken wat we kunnen doen aan het verbeteren van de informatie of het actiever aanbieden van cliëntondersteuning. Dus dit is meer een vraag ook om actie vanuit aan de portefeuille, aan het college, om hier iets op te verzinnen. Want we hebben alle instrumenten, maar kennelijk worden ze niet gebruikt. En dat is zonde, want daarmee gaan wij misschien met onze regelgeving dingen oplossen die met een cliëntondersteuner al opgelost zouden kunnen worden. Dus dat is een mooie opdracht aan het college. Ik geef het woord nu aan meneer Kos, die zich heeft gemeld voor dit debat. Dank u zeer. In oplossing denk ik aan twee dingen. Ik denk aan de voorkant kun je met dat contractmanagement dit een element laten zijn. Gebeurt dat? Hoe vaak gebeurt dat? Op welke wijze moet je dat dan aanbieden? Want dan kun je daar ook op toetsen. En ik denk juist weer bij die data-analyse en dan niet alleen hoe wordt de cliënt begeleid, maar of weten ze waar je terecht kan. Maar je kan ook kijken, voelt een cliënt zich gehoord? Hoe tevreden is een cliënt? Zijn we ook in staat als zorgaanbieders of als gemeente in te schatten wanneer iemand dat niet meer zelf kan bepalen? Waar ligt die grens? Dus ik denk dat je aan de voorkant iets met contractmanagement kan en aan de achterkant kun je het gewoon meten met je data-analyse. En daarop wil mevrouw Van der Meij gaan reageren. En daarna mevrouw Elvers. Dank, voorzitter. Ja, want ik reageer even op meneer Kos en contactmanagement. Want dan denk ik, maar dan is het niet onafhankelijk. Want dan zit het gekoppeld aan die zorgaanbieder. En daar wil je het juist weghouden. Je wil juist iemand die zonder enige last of rugspraak, zeg maar, zo'n cliënt kan ondersteunen. Bijvoorbeeld een organisatie als MEI, die heeft dat natuurlijk al van oudsher gedaan. En hoe kun je inderdaad zorgen dat op het moment dat een cliënt zich meldt, dat er eigenlijk per definitie actief wordt aangegeven dat die ondersteuning er is en dat die heel nuttig kan zijn. Dus contractmanagement lijkt mij nou juist niet de oplossing. Overigens heb ik niet de oplossing in petto. Dank u. Meneer Kos op reageren, dan geef ik mevrouw Elvers het woord. Meneer Kos, u kunt reageren naar mevrouw Van der Meij. Ik denk dat we het een heel eind eens zijn. Ik bedoel niet dat de zorgaanbieder dat moet doen, maar je kan wel in je contract opnemen dat een zorgaanbieder daartoe verplicht is daarnaar te verwijzen. Mevrouw Baljeu gaat. Nee, ik ga even naar mevrouw Elvers en daarna naar mevrouw Baljeu. Mevrouw Elvers. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik sloeg even aan op de data-analyse en de achterkant van meneer Kos. U voelde hem al aankomen, dat merk ik. En dan vraag ik me toch af, hoe wilt u dan gaan monitoren in die data-analyse? Want u heeft het of iemand zich goed voelt, veilig voelt, gehoord voelt, tevreden voelt. Maar daarmee komt nog steeds niet de informatie die wij hebben als gemeente en alle faciliteiten, dus ook de cliënt ondersteunen, die informatie naar die cliënt toe. Van u kunt hier en hier gebruik van maken. Dus ik heb het idee, data-analyse, het kan een mooie tool zijn, maar ik denk, gaat u dan een vraag opnemen? Bent u op de hoogte van de cliëntondersteuning? En zo ja, heeft u die informatie gekregen vanuit de gemeente? Moet ik hem zo zien? De vraag is heel concreet via de voorzitter aan meneer Kos gesteld. Meneer Kos, gaat u reageren? Ja, voorzitter. Ik denk beide. Ik denk dat je aan de voorkant inderdaad dat kunt zeggen van, goh, heeft u verwezen naar contractmanagement of naar ondersteuning middels contractmanagement? Maar je kunt veel meer meten. Dus het is, weet u dat er ondersteuning beschikbaar is? Is dat door een neutrale partij gegaan? Maar daarbovenop zou je ook die ondersteuning veel minder vaak nodig hebben als je een aantal andere elementen ook kunt gaan verbeteren. Als die tevredenheid goed is, als er sneller en makkelijker wordt doorverwezen, als mensen weten, oké, nu loop ik vast, waar kan ik aankloppen, alsnog gaande in het proces, dan zijn ze ook veel minder nodig. En dat kun je allemaal meten, volgens mij. Dank u wel. Geef ik het woord aan mevrouw Baljeu. Dank u wel, voorzitter. Nou, ik wil het eigenlijk nog iets simpeler maken. Er staan gewoon dingen in de wet. En die wet zegt, u heeft recht op een onafhankelijk cliëntondersteuning. Dus op het moment dat wij het gaan meten, dan zitten we aan de achterkant. Het moet aan de voorkant. Dus dat betekent dat je, ik zie gewoon op onze eigen website staat er het een en ander, maar ik heb
eerlijk gezegd, als ik zo eens kijk naar de introductie die daar staat, dan denk ik, ja, spiegel dat nou met de wet. Dat klopt namelijk niet helemaal volgens mij wat er staat. Dus er staat wel informatie, maar de bedoeling hiervan klopt niet. En dan denk ik, ja, misschien moet je gewoon veel nadrukkelijker dit communiceren. Bijvoorbeeld via wat we dan in het Haarlemmermeerse model zo mooi de natuurlijke vindplaatsen noemen. Zorg dat het schoolmaatschappelijk werk dat weet, dat je naar de mee kan doorverwijzen of de huisarts. Of... Dus laat ik het zo zeggen, ik denk dat het heel erg ontzettend aan de voorkant zit, wat dan ook weer zo mooi de klantreis wordt genoemd. Dus de reis van onze inwoner die iets constateert waardoor hij hulp nodig heeft. En zorg dat die informatie gewoon echt aansluit bij wat ook wettelijk de bedoeling is. Te beginnen met onze eigen website, maar ook in de contacten met alle stakeholders die in het sociaal domein in Haarlemmermeer betrokken zijn. Dank u wel, mevrouw Baljeu. Ik heb nog interrupt staan en ik ga ze maar even inventariseren en dan kan meneer Kos daarop reageren. Mevrouw Elvers, mevrouw Kamstegen en dan geef ik het woord aan meneer Kos. Mevrouw Elvers. Dank u wel, voorzitter. Ja, de heer Kos heeft zojuist mijn vraag beantwoord en mijn vermoeden dat het inderdaad aan de achterkant is over die analyseren. En daarmee lossen we nog steeds niet het probleem op. En het probleem is volgens mij dat cliënten, inwoners, de informatie niet of te weinig of te lastig bij hun terechtkomt waar ze nou allemaal recht op hebben. En of het nou wettelijk of wel of niet geregeld is, blijkbaar is, en het gaat niet alleen in deze portefeuille zo, het gaat in meerdere stromen zo. Er is informatie, er zijn rechten, er zijn plichten, er is voor allerlei voorzieningen. Alleen het komt niet of te weinig daarbij degenen die het nodig hebben en die er recht op hebben. Dus dan is het heel leuk dat we ook gaan evalueren. Dat is altijd nodig. Van, nou goed, u heeft de informatie niet via het juiste kanaal gekregen. Bijvoorbeeld niet via de zorgaanbieder. Alleen dat is aan de achterkant een brandje blussen. En dat brandje, dat staat al aan, want mensen missen de informatie. Dus hoe gaan we dat dan oplossen? En wat is onze rol daarin? En dat geldt niet alleen voor deze portefeuille. Het geldt voor meer portefeuilles waarin de informatie, voorziening richting inwoners, ja, niet altijd vlekkeloos verloopt. En dat is echt zonde. En ik denk dat we daar als gemeente nog een stap voorwaarts in kunnen maken. Ik had ook nog het interrup van mevrouw Kamstegen naar meneer Kos toe. Mevrouw Kamstegen. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, ik wilde nog even reageren op meneer Kos die aangaf dat gevraagd kan worden of de contractaanbieder of de zorgaanbieder verwezen heeft naar cliëntondersteuning. Maar het is een verplichting van de gemeente en niet van de aanbieder. Dus de gemeente moet dit aanbieden. En niet de aanbieder. En verder een uitvraag naar hoe tevreden iemand is. Dan praat je eigenlijk meer over een cliënttevredenheidsonderzoek. En misschien is ik begreep dat we nog wat meer informatie krijgen over wat er nou met data-analyse kan. Maar volgens mij is dat niet helemaal de bedoeling van de data-analyse. En los je dat op met cliënttevredenheidsonderzoeken. Meneer Kos, u heeft drie interrupts gekregen en reacties gekregen. U wilde natuurlijk graag op reageren en daarom geef ik u graag het woord. Ik ga mijn best doen, voorzitter. De PvdA zit nog het verst in mijn hoofd, dus daar begin ik. Daar ben ik met u eens. Dat moet via de gemeente en ja, dat is ook wettelijk. Ik zeg alleen dat je dat op een slimme manier vooraf vast kan leggen, omdat het nu onderbelicht is, door die zorgaanbieder daarbij te betrekken dat je in de contractmanagement daarna verwijst. Dan een bruggetje naar de HAP. Volgens mij heb je twee momenten waarop je wat kan doen. Dat is vooraf, namelijk de instructie geven, wilt u rekening houden met? En achteraf kun je meten of het gebeurt. Daar tussentijd kun je volgens mij als gemeente niet zo heel veel, omdat ja, dat is gewoon op dat moment het zorgproces. Je kan nog systematisch iets inrichten dat je tijdig of sneller gaat verwijzen. Dat zou nog een element kunnen zijn. Maar ja, wij kunnen vooral iets doen aan de voorkant en aan de achterkant. Dat is helaas zo. Bruggetje naar GroenLinks. Dan hoop ik ze alle drie een end te hebben. Wat u denk ik raakt, is wel een cruciale dat dit, wij richten het stukje van de gemeente in. En ik hoor net de portefeuillehouder ook zeggen, financieel is dit is de zorgverzekering, dit is dit, dit is. Ik denk dat een groot succesfactor is de manier waarop je samenwerkt. En dan vooral, kijk, stel jeugdzorg hebben we het net over gehad. Als een kind helemaal vastloopt op school en die dreigt de finish met zijn diploma niet te halen, kan dat twee dingen betekenen.
Dat kan betekenen dat er eigenlijk even zorg die klas in moet om net wel die jongeren verder te helpen, zodat die wel aan de maatschappij aan kan sluiten. Maar het kan ook betekenen dat we iemand naar de finishlijn aan het duwen zijn die finish nooit gaat halen. Dat je beter een half jaar van tevoren kan zeggen, jongen, het is heel vervelend, maar je moet nu het zorgproces in. Dus je komt bijna op een, je moet wel maatwerk gaan leveren. En dat kun je niet alleen vanuit de gemeente en met de WMO. Je zult heel dicht tegen je onderwijs aan moeten zitten. En ook aan de andere kant, zeker ook als je kosten wil beheersen, moet je iets met specialistische zorg. Omdat we kunnen niet alles in onze gemeente oplossen. En hulpverleners willen heel graag hulp bieden. Maar ook dat kan een doodlopende straat zijn. Gewoon omdat er zwaardere zorg nodig is. Dank u wel, meneer Kos. Dan hebben we het zogenaamde binnenrondje gehad. Mevrouw Baljeu was als laatste in de grote cirkel aan het woord. Zijn er nog mensen die dus een bijdrage willen doen in dit debat? En zo niet, dan geef ik het woord terug aan mevrouw Kammersteeg. En mag ze dit thema wat ze heeft ingebracht namens de Partij van de Arbeid gaan afronden. Mevrouw Kammersteeg, u heeft het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, ik ben blij om te horen dat al mijn collega's het belang van onafhankelijke cliëntondersteuning inzien. En dat we met elkaar nog in gesprek gaan, begrijp ik eruit, hoe wij dat gaan borgen. En of dat hier is of ergens anders. Ik vind het van belang dat het geborgd gaat worden. Dus ik wil iedereen bedanken voor dit debat. Dank u wel, mevrouw Kammersteeg. Wij hebben nog een kwartier. Zijn er nog onderwerpen, thema's die u wilt aansnijden? Dan mag ik constateren dat dat niet het geval is. Dan ga ik deze sessie afsluiten. Ik heb geconstateerd dat er een toezegging gedaan is door het college voor de uitwerking van de normalisering in het vierde kwartaal. En daar heb ik het jaar 2022 aan toegevoegd. Dat is de toezegging die gedaan is. En dan, voor ik deze sessie ga sluiten, met betrekking tot de notulen, zei mevrouw Baljeu in haar eerste reactie op mevrouw Kammersteeg, mevrouw Kamphuis. Om meneer Schaap, gewaardeerde collega Schaap, wat werk te besparen. Hierbij, daar waar het woordje Kamphuis is, verzoek ik de notulisten dat te veranderen in Kammersteeg. Voorzitter, ik heb dat ter plekke hersteld. Ja? Ja? Oké, okay, dan is het. Nou, dacht ik namelijk iets leuks te hebben. En dat staat ook. Ja. En dat betekent dat ik dan toch nog de lachers op mijn hand heb gekregen. Voor ik officieel ga afsluiten, dan geef ik mevrouw. Eerst mevrouw Van der Meijen geef het woord. Dan stel ik de vraag en dan geef ik hem door daarna waarschijnlijk aan mevrouw Baljeu. Klopt het, voorzitter, dat dit uw laatste rol, een voorzittersrol was? Dat is juist. Daarom kan ik ook afsluiten dat. Mijn excuses voor het feit dat ik u niet allemaal op het juiste moment zag en in beeld had en buiten mijn blik waren. Dit zal nooit meer gebeuren. Hiermee sluit ik deze sessie af. Voorzitter. U raad en het college, dank. Ik geef het woord nog even aan mevrouw Baljeu. Maar ik ga nog even mijn zin afmaken dat dit raadsvoorstel, heb ik mogen constateren, kan doorgeleid worden naar stemming. En dat is dan stemming op 10 maart aanstaande. Mevrouw Baljeu, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. Want eigenlijk wil ik namens ons allen het woord tot u richten. Het overvalt mij ook dat u voor mij, zolang als ik raadslid ben, maar voor heel veel anderen, bijna generaties raadsleden, bent u een vast punt geweest in deze raad. Er komen ongetwijfeld nog heel veel mooie woorden tot u. Ik heb in elk geval ook persoonlijk altijd heel erg genoten van de interacties met u. Ik vind u ook een hele plezierige voorzitter. En met uw vertrek straks, het duurt gelukkig nog heel even, we kunnen nog even echt van elkaar genieten tot en met eind maart. Ja, gaat ook echt een stuk geschiedenis weg van deze raad en daarmee ook van dit gemeentebestuur. Dus ik denk dat ik namens ons allen spreek dat ik u daar hartelijk voor wil danken. En misschien kunnen we daar dan een klein applausje aan wijden en we gaan er nog op andere momenten ook nog. Maar ik wil het nu even dit moment ook vanuit de raad markeren. Hiermee. Ik sta dit keer toe dat de raad zijn uiting van medeleven mag geven. En als reactie naar mevrouw Baljeu, dank voor de warme woorden die u heeft uitgesproken namens de raad zoals die vanavond in deze sessie aanwezig is.
Ik zal u missen.